Op 30 oktober 1938 wordt Amerika opgeschrikt door de eerste uitvoering van het hoorspel War of the Worlds door Orson Welles. Nooit eerder is zoiets vertoond op de radio. Een levensecht verslag van een invasie door Marsbewoners zorgt ervoor dat duizenden mensen in paniek de straat oprennen en wegvluchten. Jeff Wayne brengt zijn muzikale versie van War of the Worlds in 1978 uit op LP. Het fantastische verhaal en de prachtige muziek zorgen er ook nu voor dat het een hit wordt over de hele wereld. Ad Bouwman en Bart van Leeuwen van Radio Veronica besluiten dat ze een Nederlandse versie willen maken van dit legendarische verhaal. De platenmaatschappij twijfelt, maar Jeff Wayne geeft persoonlijk toestemming aan Radio Veronica om zijn versie van War of the Worlds in het Nederlands te vertalen. Deze Veronica-versie van War of the Worlds slaat in als een bom. In 2005 wordt War of the Worlds weer een wereldwijde kaskraker, nu door de film met Tom Cruise. Kortom, War of the Worlds is en blijft een verhaal dat miljoenen mensen aanspreekt. Radio Veronica krijgt nog steeds talloze verzoeken om die Nederlandse versie van War of the Worlds opnieuw uit te zenden. En vanavond is het zover. Voor het eerst sinds 1978 weer op Radio Veronica. Met de stemmen van onder andere Jan van Veen, Patricia Pai, Willem Duin en Peter Koelewijn. De Veronica-versie van Jeff Wayne's War of the Worlds. Niemand op aarde zou in de laatste jaren van de 19e eeuw hebben geloofd dat het doen en laten van de mensheid werd geobserveerd vanuit het oneindige heelal. Niemand zou het in zijn hoofd halen ook maar te denken dat we werden bekeken, zoals iemand met een microscoop krioelende schepsels bestudeert die zich vermenigvuldigen in een waterdruppel. Er waren zelfs maar heel weinig mensen die rekening hielden met het feit dat er leven zou zijn op andere planeten. En toch keken wezens oneindig verheven boven de mens door de afgrond van de ruimte naar deze aarde met jaloerse ogen. En langzaam maar zeker beraamden zij hun plannen tegen ons.
augustus rond middernacht vond er op Mars een reusachtige uitbarsting plaats van een gloeiende massa gas die zich voortbewoog richting Aarde. Over een afstand van 320 miljoen kilometer kwamen de projectielen die ons zoveel ellende zouden brengen. En terwijl ik keek, ontstond er nog een stijl gas. Weer een projectiel dat aan zijn reis begon. Verzekerde me dat we niet in gevaar waren. Hij was ervan overtuigd dat er geen enkele vorm van leven kon zijn op die verre rode planeet. The chances of anything coming from Mars are millions of one, he said. The chances of anything coming from Mars are millions of one. But still they come. De avond dat het eerste projectiel de aarde naderde, dacht iedereen dat het een vallende ster was. Maar de volgende dag ontdekte men een enorme krater in het veld vlakbij ons dorp. Richard ging erheen om te onderzoeken wat er lag. Een cilinder, gloeiend heet, met een doorsnee van wel 25 meter. En van binnenuit kwam een zwak geluid, alsof er iets bewoog. Plotseling begon de top van de cilinder langzaam te draaien. En Richard dacht dat er iemand in zat, die probeerde te ontsnappen. Hij rende er naartoe, maar door de verschrikkelijke hitte van het metaal was het onmogelijk om dichterbij te komen. The chances of anything coming from Mars are a million to one, he said. The chances of anything coming from Mars are a million to one, but still they come. Yes, the chances of anything coming from Mars are a million to one, he said. Chances of anything coming from Mars are a million to one, but still they come. Dat iedereen die avond doorbracht alsof er niets was gebeurd. Vanaf het station hoorde ik het vertrouwde dreunende geluid van rangerende treinen. Het leek allemaal zo rustig. Zo veilig.
volgende morgen verzamelde zich een menigte bij het veld die als gehypnotiseerd stond te kijken naar het losschroeven van de cilinder. Twee schroeven sprongen eruit toen de top er plotseling afviel. Een paar oplichtende, schijfvormige ogen verschenen boven de rand. Een ronde reuzengestalte, glinsterend als nat leer, stond langzaam op. De liploze mond slobberde en slangachtige tentakels gingen deinend op en neer in een volmaakt samenspel met het lompe lichaam. De rees omhoog en een onzichtbare hittestraal raakte hen, één voor één. Een felle gloed en alles stond onmiddellijk in brand. Iedere boom en elke tak veranderde in een vlammenzee door de aanraking van die allesvernietigende, onaardse hittestraal. En ook ik rende als een bezetene. Ik had het gevoel dat er met me gesold werd. En ik wist dat als ik bijna in veiligheid zou zijn, die geheimzinnige dood achter me aan zou springen en me zou vernietigen. Eindelijk bereikte ik Mayberry Hill. In de donkere koelte van mijn huis schreef ik een artikel voor mijn krant, voordat ik, na lang woelen, eindelijk in slaap viel.
Muiden die vanuit de Kuil kwamen. En ik haastte me naar het station om een krant te kopen. Om me heen ging alles een dagelijkse gangetje. Werken, eten, slapen. In het veld gingen de marsbewoners zonder te rusten door met timmeren. Onvermoeibaar bouwden ze hun machines. Af en toe zwaaide er een soort zoeklicht over het veld. Het leek wel een vuurtoren. De dodelijke hittestraal wachtte zijn kans af. Kwam er een compagnie soldaten die een omtrekkende beweging rond het veld maakte en zo een cordon vormde. Die avond hoorde ik een geweldige dreun. Een vallende ster raakte de grond en liet een spoor van groene mist achter zich. Reizen realiseerde ik me dat mijn huis nu binnen het bereik van de hittestraal was. De tweede cilinder was geland. Thank you.
getimmer uit de krater en de geweerschoten werden luider. Doodsbang werd ik toen ik hoorde dat iemand mijn huis binnenkroop. Het was een soldaat. Uitgeput, stoffig en onder het bloed. Is hier iemand? Ja, kom binnen. Hier heb je wat te drinken. Bedankt, hè. Wat is er gebeurd? Ze vernietigen ons. Honderden doden. Misschien wel duizenden. De hittestraal. De Marsbewoners. Ze zitten boven in machines. Massieve, bizarre dingen op drie poten. Die lopen. Ze vallen ons aan. Vernietigen ons. Machines? Metalen spinnen. Die mensen oppakken en ze als vliegen kapot slaan tegen de bomen. Ik heb het met mijn eigen ogen gezien. Er is vanavond nog een zielende gekomen. Ja, hij ging richting Londen. Londen? Jane? Ik had nooit gedacht dat er gevaar zou zijn voor Jane en haar vader. Zo'n eind uit de buurt. Ik moet onmiddellijk naar Londen. En ik moet me maar eens gaan melden bij mijn hoofdkwartier. Als er tenminste nog iets van over is. Onderweg kwamen we bij een herberg, maar die was verlaten. Is iedereen dood? Niet iedereen. Kijk, daar staan 6 soldaten met kanonnen. Ze hebben geen schijn van kans. Tegen die hittestraal kunnen ze geen moer beginnen. Explosie. De grond schudde. Glasscherven vlogen in het rond en overal was rook. Kijk, daar heb je ze! Ik heb het je toch gezegd! Verschenen 4 machines. Monsterlijke hoge driepoten stappend over de pijnbomen. Alles vernietigende lopende machines van fonkelend metaal. Iedere machine droeg een reusachtige trechter. En ik realiseerde me met afgrijzen dat ik dat verschrikkelijke ding eerder had gezien. Aan de horizon. Het richtte zich helemaal op en zwaaide de trechter hoog in de lucht. De spookachtige hittestraal trof de aarde. Tegelijkertijd lieten de 5 gevechtsmachines een oorverdovend gebrul horen.
zes kanonnen, die we hadden zien staan, opende het vuur en raakte een van de machines. De Marsbewoner binnenin werd gedood. En het ding, nu niets meer dan een ingewikkelde metalen uitvinding, raasde zijn vernieling tegemoet. Toen de andere machines dichterbij kwamen, rende de mens in paniek weg. Ook de soldaat die bij me was. Ik zelf sprong in het water en hield me verborgen tot ik door ademnood gedwongen was weer boven te komen. Op dat moment vuurden de kanonnen weer, maar tevergeefs. Deze keer deed de hittestraal zijn werk grondig. Zwaaide de hittestraal over de rivier. Geschroeid, half verblind en doodsbang strompelde ik door het woelige, sissende water naar de kant. Hulpeloos viel ik op de grond. De Marsbewoners waren nu heel dichtbij en ik wist zeker dat het voor mij afgelopen was. Eén poot van de gevechtsmachine kwam vlakbij mijn hoofd naar beneden en ging toen weer omhoog, terwijl de vier overgebleven Marsbewoners hun gevallen kameraad wegdroegen. En ik realiseerde me dat ik als door een wonder was ontsnapt. Dagenlang vocht ik mijn weg langs de wegen, volgepakt met vluchtelingen. Daklozen, beladen met dozen en bundels waarin hun kostbaarheden zaten. Alles wat voor mij waarde had, bevond zich in Londen. Maar tegen de tijd dat ik het huisje bereikte, waren Jane en haar vader weg. The summer sun is fading as the year grows old. And darker days are drawing near. The winter winds will be much colder. Now you're not here. I'll watch the birds fly south across the autumn sky, and one by one they disappear. I wish that I was flying with them. Now you're not here. Like the sun through the trees, you came to love. You're not here, 'cause you're not.
Plotseling ging er een aantal huizen in vlammen op. Iedereen raakte in paniek en remde weg. En ik werd met hem meegesleept. Doelloos en verloren zonder Jane. Ten einde raad besloot ik naar het oosten te gaan, in de richting van de zee. Want mijn enige hoop op redding was een boot. Weg uit Engeland. Like the sun through the trees, you came to love me. Like a leaf on a breeze, you blew away. A gentle rain falls softly on my weary eyes, as if to hide a lonely tear. My life will be forever autumn, 'cause you're not here. De wijken van Londen haaste, sloten steeds meer mensen zich aan bij die treurige uittocht. Verdrietig en vermoeide vrouwen, hun kinderen huilend en struikelend, hun mannen verbitterd en kwaad. Rijke mensen gingen schouder aan schouder met rovers en verstotenen. Honden gromden en jankten. De paardenbitten waren bedekt met schuim en hier en daar lagen gewonde soldaten, net zo hulpeloos als de rest. We zagen hoe de driepoten door de rivier de Theems liepen, terwijl ze bruggen vernielden alsof ze van papier waren. Eén zo'n monster verscheen zelfs boven de Big Ben. Had zo'n massa mensen zich voortbewogen. Het was een chaotische optocht. Ongeordend en zonder doel. 6 miljoen mensen, ongewapend en zonder voedsel. Vluchtend hals over kop. Het was het einde van de beschaving. En het begin van een slachting onder de mensheid. Duwde in de richting van het tot de nok toe volgestouwde stoomschip. Met afgunst keek ik naar die mensen die al veilig aan boord waren. En toen, recht in de ogen van mijn geliefde Jane. Toen ze me zag, probeerde ze zich een weg te banen langs het volgepakte dek naar de loopplank, die juist op dat moment werd ingehaald. Ik kon nog net een glimp van haar wanhopige gezicht opvangen toen ik door de menigte werd weggeduwd. Like a sun through the trees, you came to love me. Like a leaf on a breeze, you blew away. Autumn's golden gown, we used to kick our way. You always loved this time of year. Those fallen leaves lie undisturbed now, 'cause you're not here.
langzaam begon het schip weg te varen. Maar aan de horizon doende het silhouet op van een driepoot. En nog een. En nog een. Stappend over heuvels en bomen. Een van die gevechtsmachines liep ver het water in en blokkeerde de uitgang naar volle zee. Daartussenin lag het oorlogsschip Thunderchild, dat zich langzaam bewoog in de richting van de kust. Met een oorverdovend gesis draaide het schip rond en voer op volle kracht naar de wachtende marsbewoners. There were ships of shapes and sizes scattered out along the bay. And I thought I heard her calling as the steamer pulled away. The invaders must have seen them as across the coast they piled, standing from between. Blazing as she came, rose a mighty vessel warlord, crashing down in sheets of flame. Sensing victory was nearing, thinking fortune must have smiled. People started cheering. Come on, thunder! Het schip snelde voort en schoot een van de drievoetige gedaantes neer. Onmiddellijk richtten de anderen hun hittestraal op de Thunderchild en maakten zo een einde aan de heldhaftige poging. De mistige horizon bereikt en Jane was veilig. Maar de Thunderchild verdween voor altijd, terwijl ze de laatste hoop op een overwinning met zich meenam in de golven. De roestbruine lucht werd verlicht door groene flitsen. De ene cilinder naar de andere landde op aarde. Er was niets of niemand meer over die er iets tegen kon doen. De aarde was van de marsbewoners.
volgende morgen was de dageraad vuurrood. En ik zwierf door het onwerkelijke landschap van een andere planeet. Want ook de plantengroei, die Mars een rode uiterlijk geeft, had zich op aarde geworteld. Zoals de mensen werden vernietigd door de Marsbewoners, zo werd onze aarde vernietigd door het rode onkruid. Klemde het rode onkruid zich vast en groeide met beangstigende vraatzucht. Met bladeren als klauwen die de golvende bewegingen van het water verstikten. En toen begon het als een slijmerig rood dier over het land te kruipen. Terwijl het de velden, sloten en bomen bedekte met levende scharlakenvoelhorens.
Plotseling zag ik het lichaam van een dominee dat op de grond lag van het vernielde kerkhof. Ik kon hem daar toch niet zomaar laten liggen. Overgeleverd aan het rode onkruid. En besloot om hem fatsoenlijk te begraven. Zich verspreidde. Daar kwamen de gevechtsmachines over de velden, terwijl ze wolken stoom spoten om de rook te veranderen in een dikke zwarte stoflaag. In that search for the sinners, feeding on the power of our fear and the evil within us. Incarnation of Satan's creation of all that we dread. When the demons arrive, those alive would be better off dead. There must be something worth living for. There must be something worth trying for. Even something worth dying for. And if one man can stand tall, there must be hope for us all. Somewhere, somewhere in the spirit of man. Once there was a time when I believed without hesitation that the power of love and truth could conquer all in the name of salvation. Tell me, what kind of weapon is love when it comes to the fight? And just how much protection is truth against all Satan's might? There must be something worth living for. There must be something worth trying for. Even something's worth dying for. And if one man can stand tall, there must be some hope for us all. Somewhere, somewhere in the spirit of. You and trusted you, came to you for help. Didn't I warn them this would happen? Be on your guard, I said. For the evil one never rests. I said, exorcise the devil! But no, they wouldn't listen. The demons inside them grew and grew until Satan gave his signal. And destroy the world we do. No, Nathaniel. Oh, no, Nathaniel. No, Nathaniel, no. There must be more to life. There has to be a way that we can restore to life the love we used to know. No, Nathaniel, no.
Reusachtige klauwen en weer met zo'n kap waarin een marsbewoner zat. Maar dat was niet het enige wat we zagen. Mensen renden over het veld, achtervolgd door die monsters. Opgejaagd tot ze niet meer konden. En daarna werden ze opgesloten in een grote metalen kooi. Van jouw soort!
Stoffige gevangenis verstreek, worstelde de dominee wanhopig met zijn twijfels. Zijn geschreeuw vroeg gewoon om de dood van ons allebei. En toch had ik medelijden met hem. Marsbewoners aten. Binnen in de kap van hun nieuwe machine tapten ze vers levend bloed af van mannen en vrouwen en injecteerden dat in hun eigen aderen. Een teken! Ik heb een teken ontvangen. Ze moeten verjaagd worden en ik ben verkozen om dat te doen. Ik moet ze verdrijven. Nee, dominee, niet doen. Oh, deze machines zijn gewoon demonen, maar dan in een andere vorm. Ik zal ze met mijn gebeden vernietigen. Ik zal ze verbranden met mijn heilig kruis. Ik zal! Een nieuwsgierig oog van een marsbewoner verscheen bij de vensterbank en een klauw verkende de kamer. Ik sleepte de dominee naar beneden, naar de kolenkelder. Ik hoorde de marsbewoner aan een richel prutsen. In het donker kon ik zien hoe de klauw de dingen betastte. Muren, kolen, hout. En toen raakte hij mij laars aan. Ik schreeuwde het bijna uit. Een ogenblik was het stil. En toen met een tik pakte het iets vast. De dominee. Met langzame, bedachtzame bewegingen werd zijn bewusteloze lichaam weggesleept. En er was niets dat ik kon doen om het te verhinderen.
Ik sloop naar het kapotte raam en kroop erdoor naar buiten. De marsbewoners en al hun helse machines waren weg. Met een bonzend hart baande ik mijn weg door het puin en klom omhoog. Geen marsbewoner te zien. De dag was verblindend helder na mijn gevangenschap. En de lucht was stralend blauw. Rood onkruid bedekte ieder stukje grond. En een zacht briesje speelde er doorheen. Die buitenlucht. Samengesteld uit een vreemd soort weefsel. Omdat ze niet beschikten over een ingewikkeld lichaam zoals wij, bouwden ze allerlei mechanische hulpmiddelen om zich op aarde te kunnen bewegen. Maar ze waren nooit moe, sliepen niet en waren nooit ziek. Want al heel lang geleden hadden ze op hun planeet alle bacteriën die ziektes veroorzaken, uitgeroeid. Dit is mijn gebied. Jouw gebied? Hoe bedoel je? Hé, wacht eens even. Ben jij niet die man van Mayberry Hill? Hoe bestaat het? De soldaat. Ik dacht dat je getroffen was. En ik dacht dat jij verdronken was. Heb jij je marsbewoners gezien? Overal. We zijn er zo goed als geweest. Maar we kunnen het nu toch niet zomaar opgeven? Natuurlijk niet. Juist nu moeten we gaan vechten. Maar niet tegen hen. Want we kunnen toch niet van ze winnen. Nu moeten we vechten om het te overleven. En ik denk dat ik weet hoe. Ik heb een plan gemaakt. We gaan voor onszelf een nieuwe wereld bouwen. Ze hoeven maar naar ons te kijken en we zijn er geweest. Zo is het toch? Dus gaan we een nieuw leven beginnen, waar ze ons nooit kunnen vinden. En weet je waar? Onder de grond. Je moet het daarin zien, beneden. Honderden kilometers riool. Donker, rustig en veilig. We gaan er huizen bouwen en alles. We beginnen gewoon opnieuw. Wat is er zo erg aan het leven onder de grond? Hè? Als je het mij vraagt, is het hierboven ook niet zo geweldig. Take a look around you. At the world we've come to know. Does it seem to be much more
than a crazy circus show. But maybe from the madness something beautiful will grow in a brave new world with just a handful of men. Confusion, the chance has come at last to build a better future from the ashes of the past in a brave new world with just a handful of men. We'll start all over again. Look, man is born in freedom, but he's becomes a slave in cages of convention from the cradle to the grave. The weak fall by the wayside, but the strong will be saved in a brave new world with just a handful of men. We'll start all over. Trying to tell you what to be. Oh no, oh no, not me. But if mankind is to survive, the people left alive, they're gonna have to build this world anew. Tell you what to be. Oh no, not me. But if mankind is to survive, the people left alive, they're gonna have to build.
they're gonna have to build this world anew. Yes, and we will have to be the chosen few. Just think of all the poverty, the hatred, and the lies. And imagine the destruction of all that you despise. Slowly from the ashes, that phoenix will arise in a brave new world. With just a handful of men, we'll start all over. Sound like heaven, but at least it isn't hell. It's a brave new world with just a handful of men. We'll start all over again. All over again. All over. Wat we doen? We graven een tunnel van hier tot aan de kust. Kunnen we lekker pootje baaien? Ik ben al begonnen met graven. Kom eens mee naar beneden. In de kelder was een tunnel nauwelijks 1 meter lang. Het had hem een week gekost om het te graven. Ik had het in een dag kunnen doen. En plotseling kreeg ik een eerste flauwe vermoeden van de kloof tussen zijn dromen en de werkelijkheid. Weet je dat je daar doodmoe van wordt? Van het werken en denken tegelijk? Ik kan best een beetje rust gebruiken. Wat denk je van een drankje, hè? Alleen maar champagne, nu ik hier de baas ben. We dronken wat en toen stond hij erop dat we gingen kaarten. Met 1 been in het graf en met niets anders in het vooruitzicht dan een verschrikkelijke dood speelden we zomaar spelletjes. Later praatte hij meer over zijn plan. Maar ik zag licht flitsen in de diepblauwe nacht. Rood onkruid gloeide. Op een afstand bewogen 3-voetige gestaltes. En ik zette mijn champagneglas neer. Ik voelde me een verrader tegenover mijn soortgenoten. En ik wist dat ik deze vreemde dromer moest verlaten. Take a look around you at the world we've come to know. Does it seem to be much more than a crazy circus show? Maybe from the madness
something beautiful will grow. Een stuk of 10 lijken op straat. Hun omtrek vervaagd door het zwarte stof. Alles was stil. Huizen leeg en verlaten. Winkels gesloten. Hoewel plunderaars op zoek naar voedsel zich daar niets van aantrokken. En buiten voor de juwelier schitterden nog wat gouden kettingen en horloges op de stoep. Vol huizen kon praten. En zo zijn angst en eenzaamheid uitschreeuwde. De eenzame schreeuw spookte door mijn gedachten. Het gejammer nam bezit van me. Ik was bek af. Ik had honger en dorst. Waarom eigenlijk zwierf ik alleen door deze stad van de dood? Waarom was ik in leven terwijl Londen op een praalbed lag in haar zwarte doodskleed? Ik voelde me ondraaglijk eenzaam. Doelloos zwalkend van de ene lege straat naar de andere. Onweerstaanbaar aangetrokken door die schreeuw. Primrose Hill, de gevechtsmachine staan waar de schreeuw vandaan kwam. Ik stak het Regent's Kanaal over. Daar stond een tweede machine. Overeind, maar doodstil, net als die ander.
Abrupt hield het geluid op. De eenzaamheid werd drukkend. Er was een soort verandering gaande, alsof er iets ging gebeuren. Londen was gehuld in een spookachtige stilte. Ik keek omhoog en zag een derde machine. Net zo onbewegelijk als de andere twee. Eén gedachte bekroop me en overheerste mijn denken. Ik zou mijn leven wagen voor de mensheid. Nu! Liep ik naar de gigantische machine toe en zag een zwerm zwarte vogels die rond de kap cirkelden. Ik begon te rennen. Ik voelde geen angst. Alleen een vreemde uitgelatenheid toen ik de heuvel oprende naar het roerloze monster. Uit de kap hing een rode slierte waar de hongerige vogels aan pikten en trokken. Naar de top van Primrose Hill. Het kamp van de Marsbewoners lag beneden me. Een enorme vlakte. En daarin verspreid lagen hun omgevallen machines. Met de Marsbewoners erin. Dood. Verslagen nadat alle menselijke listen hadden gefaald. Gedood door de meest nederige dingen op aarde. Nietige, onzichtbare bacteriën. Zodra de monsterlijke invallers aankwamen en zich voeden en dronken, vielen onze microscopische bondgenoten hen aan. Vanaf dat moment waren ze ten dode opgeschreven. Ze waren verspreid over het land. Bang, zonder leiding, uitgehongerd. De duizenden die over zee waren gevlucht, dus ook Jane, zouden allemaal terugkomen. De drang om te leven werd steeds sterker en zou overwinnen. Terwijl het leven weer normaal werd, bleef de vraag over een nieuwe aanval van Mars de wereld bezighouden. Is onze planeet veilig? Of is deze periode van vrede alleen maar uitstel? Het kan zijn dat ze in de oneindige ruimte hun les geleerd hebben en rustig een nieuwe kans afwachten. Misschien behoort de toekomst niet aan ons, mensen, maar aan de Marsbewoners.
Het ziet er goed uit. Het gaat prima. Dit zijn geweldige beelden. Landingsvaartuig 2 is op Mars geland. 28 kilometer van het richtpunt vandaan. We zien een merkwaardig landschap. Bezaaid met verschillende soorten rotsen. Rood, violet. Wat vind je ervan, NASA Control? Fantastisch. Kijk eens naar die kleuren. Wacht, ik krijg een waarschuwingsteken. Het contact met landingsvaartuig 1 is verbroken. Hey, NASA Control, krijg jij hem nog? Nee, ik ben het contact ook kwijt. Er waait nogal wat stof op daar. De ontvangst wordt slechter. We zitten in moeilijkheden. Ja, we hebben hier ook moeilijk. Wat is dat voor een flits? Zie je het? Een groene flits vanaf het Marsoppervlak. En erachter een soort groenige mist. Het komt dichterbij. Zie je het, NASA? Meld je, NASA. Houston, meld je. Wat gebeurt er? Basisstation 43, meld je. Meld je, 43. Basisstation 63, meld alsjeblieft. Kun je me horen, 63? Meld je, meld je. Kan iemand mij eigenlijk wel horen?